De initiatiefnemers van de 5 projecten die het rond het oude hier volgen had, bezegen verleden weken in orde bekeep hoe het Koepelbos ompakt en waarom is investeerd, zoals landschapsarchitect Lucas Roodbaard het ontworpen had. Maar hij is kroon op het werk de nieuwe koepel van Ruskjen Stiel. In de komende slotaflevering wordt een visite gebracht aan een van de orenprojecten, de nieuwe Wiektuin in Snits. Van de meitijd wordt de nieuwe Wiektuin de Groene Vlag in Snits officieel openen. Op het stuit is de tuin in wintersliep. Maar Gerald van den Berg, een van de initiatiefnemers van de tuin, wil de oren doch graag zien laten wat de buurt de oorroende tijd uit de wijs zet en bereikt had. Een wiektuin voor alle buurtbewoners om groenten te verbouwen, te watchen, te sporten en gewoon een praatje met elkaar te maken. Het vriest een beetje als het zeilschip de tuin inrint, maar de gevoelstemperatuur is haast Siberisch. Maar dat zijn de laatste stukjes die we nog moeten doen voor het echt helemaal af is. En wat doe je met de oogst van de fruitbomen? Door de wijk, die gaan we oogsten. En dan taarten maken, jam maken, al dat soort dingen meer. Ja, mooi man. Ja. Nou, dit zijn onze speeltoestellen. In het klautertoestel een mooie klimpaal staat hier. Over de rest van het terrein ook nog allemaal verschillende speeltoestellen. We hebben met een aantal vrijwilligers de gaten gegraven. In elke poot die je ziet, daar zit laag beton onder, zit ongeveer een meter in de grond. Vanuit de hele wijk komen ze dan helpen. Nou, en dat geeft toch wel een mooi gevoel. S'avonds even afsluiten met een biertje en wat drinken. Dat maakt de sfeer beter. En je kent gewoon je buren beter. Ja. Ja. En dat is uiteindelijk ook de insteek geweest van het hele project om elkaar te leren kennen. En een mooie plek te hebben om dit soort dingen met elkaar te doen. Ja, mooi. Ja, mooi met prutte fruit bij hem. Dat is echt super. Ja, heel mooi. Ik ben benieuwd wat het straks is, dat alles weer groen is natuurlijk. En dat we er lekker bordje kunnen en zitten kunnen. Ja, zin in. Ik vind het liedspaan het mooiste. Ja, ik vind het hartstikke mooi dat het opknapt is. Het weer een grote bouwput, zeg maar. Het praatje met de buren, dat is weer waarom. En we dachten weer meer maken hoor. Dus dat vind ik wel slagen. Ja. Het is nou heel mooi voor de BM. Voor de meesten. Het is een mooi tuintje erbij. Voor, hoe heet dat? Kroeden en groenten. Mooi appelbjem, stinder. Ja, het is heel mooi om te zien. Kunnen we even naar de moestuin lopen? Kunnen we daar even laten zien wat we daar allemaal hebben? Wat we eigenlijk als doel hebben hier is dat iedereen kan hier gewoon terecht. Eén man voelt zich al verantwoordelijk een beetje voor het geheel, maar hij is bedoeld voor iedereen die hier iets wil planten of kweken. Nou, en dan is de bedoeling dat we van het zomer weer lekker de groentes hier uiteten. Iedereen plant zijn eigen groenten hier dan? Ja. Kijk, dat moet nog een beetje zijn weg vinden. Hè. We moeten natuurlijk niet 20 slaapbedden hebben. Nee, dat is niet handig. Nee. Dus er moet wel een beetje, er is wel een coördinator voor. Maar dat moet zich nog een beetje uitwijzen. Dat is in feite de volgende stap die we met z'n allen maken. Uiteindelijk degene die plant, die mag het ook plukken en eten. Ja. Ja, zo is het ja, maar ik dacht van nou, misschien kan je gewoon ook denken, ik heb zin in sla, ik kijk even in de tuin. Ja. Ja. Nou, dat is me net, dat is ook... Er staat wat ik net nee. Dat gevoel moeten we nog een beetje krijgen van... iedereen moet zich vrij voelen om wat te plukken, ook al heeft hij niet geplant. Ja. En degene die planten moeten ook het idee hebben van, ik plant een deel voor mezelf, maar ook een deel voor anderen. Ja. Na de roenleiding van Gerald van den Berg wordt het tijd om een warme plakje te zoeken en mij elkaar herinnerings op te halen. Een jaar lang volgen rond de 5 burgerinitiatieven in Friesland. Jenkje Steegstra zette hem in voor een uniek wenconcept bij de Pijn. Dat wijnen en natuur met elkaar vervlochten worden. Het bestemmingsplan is goedkaart.
Na de winter kunnen de 45 nieuwe bewoners beginnen met de bouw van haar huis. Ook Michiel Talsma van de Vinken in Koudem syndroom komt uit. Dat nieuwe zorgcomplex met een activiteiten- en change-centrum en tuin voor het hele dorp komt er. In orde bekee binnen Kees Poot en Wim Molenaar al een heel eind. Het Koepelbosk is klaar. Van het Molenbosk wordt nog de laatste hoornlijn. En dan had de bevolking van de Stellingwerven een prachtige locatie erbij om te recreëren. En dan de terp van de toekomst in het Boetendikse kweldergebied Boppenblijen. De oorroene mannen kjelden zwier. Maar Tjitske Andringa hoopt dat een part van de nieuwe terp dit hier nog online worden kan. Alle jaar hebben ze voor lange tijd, in gewoon gevallen soms jaren, een droom najagen. Een droom die het uit lijkt te komen, maar één die ook een soort energiekosten had. Het idee was dat we in 2012 zouden beginnen, 2013, en dat we eigenlijk 1,5, 2 jaar later wel klaar zouden zijn. Nou, dit is al 2018. We zijn al onderhand al 4, bijna 5 jaar bezig. Nou, ons idee had het allemaal sneller gekund. Alleen, nou, het laatste gesprek gaat met de man van de gemeente en die zegt ook van ja, maar wij zitten gewoon vast aan procedures die we moeten volgen en daar kunnen we niet zo snel omheen. Ja. Nou, en hebben we allemaal wat, hè? Voor mij is dat iets wat dat wil je wel versnellen. Maar dat kan vaak niet. Want eigenlijk hadden jullie dat in Blijen ook wat, hè? Ja, nou niet net echt maar de gemeente, hè? Maar meer maar oren. Mensen die denken dat ze er wat van zezen moeten. Ja. Ja. Er zit toch meer hekken en hegen dan in het begin in de gaten. En wat had bij hem dan die vertraging veroorzaakt? Nou, ik wil wat wisseling van de projectleiders. Hè. Dat is dan ook altijd heel vervelend dat een projectleider voortgaat en dan moet je het oor nemen en dan krijg je weer al je orenpetjes en die mag je er helemaal bijpraten. Dan begin je eigenlijk weer bij, nou ja, Jelle hier Verlien of zo, zeg maar. Ja. Dus we zijn nou is het wel weer een redelijke hechte groep, zeg maar, of die constante groep. En dan weet iedereen ook weer wat ze doen moeten en wat hun taak is. Maar het is log. Zie, we hebben dus het complex Koepelbos is afgerond. Nou, daar zijn we al wat jaren mee bezig geweest enzovoort. Ja. En dat werd nu in het voordeel bij het nieuwe project waar we mee bezig zijn. Molenbos, we hoeven de ronde wil niet meer uit te vinden. Dus. Ja. En dat is wel heel belangrijk van, als je dan zegt, nou, kan het ook sneller? Nou, het had bij ons niet sneller gekund, ja, misschien een maand of zo. Hè. Maar doe heel zorgvuldig die 4, 5 stappen die ik nou noem. He, zodat je dus aan het eind van de rit later geen verrassingen meer krijgt. Maar gewoon heel zorgvuldig die stappen even afwerken en goed uitwerken. Daar zou ik een tip gewoon mee willen geven voor nieuwe projecten. Hoe was dat bij jullie? Je hebt een tuin die wij beschikbaar stellen willen om te werpen in de ding. Maar we hadden dus een conceptontwikkeling. En bij ons weer dat een onderdeel van een heel belangrijk iets om de mierskip te blokken bij zwaargenaaie stijl. Ja. En eigenlijk weer dat hele tuinverhaal die eigenlijk maar een middel om de boel in beweging te krijgen. En dan merk je gewoon als het door uw stak van sport heeft, dat altijd zo was weer dat zorg en wenning, dat waren altijd regulatoire organisaties. En die dienen alles, van wieg tot graf. Ja. En nu zeggen wij van ja, maar we kunnen eigenlijk net meer zonder hem, dus we hebben hem nodig. Ja. Dus daar gaan we eigenlijk eerst een heleboel tijd in zetten om mensen duidelijk te maken dat wij het net meer zonder hem kennen. Hey Jensie, en hoe wie het bij hem? Ja, dat lijkt het op de achterkant wel een successtory, maar kun je er iets vertellen wat je bij hem de toekomst ziet? Soms, dat kan ik in bol vertellen, maar hem net verder vertellen. Maar het is... de binnenbijeenkomsten was met mes op tafel. Ja. Ja. En het koer net oors. Het koer net oors dan daar scherp in te zetten als Koperveen waar de gemeente moest het trekken. En dat spiet me dat het ze moest. Maar wij moesten dus belangrijk verdedigen. Maar uiteindelijk kun je, ik zei ze, zonder schuren geen glans. Ik zo'n uitspraak. Aan de andere kant ben ik er echt van overtuigd, door die strijd die we gewoon hebben, binnen alle partijen de beter uit kan. Als Koperveen hebben wij er enorm vol van geleerd. Maar de Rie die had er ook van geleerd. En trots alle strijd ben we er mijn bekoor weer beter uit kan. Zullen we even toosten op onze project? Onze mooie project. Op een goede afloop. Heel veel succes allemaal. Mooie voortgang. Amen. Tjoch. En dan nog een allerlaatste tip van de meesten die in de tussentijd in het soort bebieden binnen.
Van blijf communiceren met de omwonenden, met de gemeente en andere partners die bij het project betrokken zijn. Ik zou gewoon zeggen, gewoon doen. Ik sta voor 100% achter dit project en toch denk aan mijn verve en mijn passie. Vooral wel beginnen. Nou ja, en zullen we dan een borrel en de problemen hebben voor het luid. Zelfs Ekkeresjen op de rondte locaties gaan dan op 23 maart met u op paard en moed je de meesken efter de projecten.